Het is maandag 2 december, de dag dat de wereldverneemde band Coldplay een video van de Zwitserse band Illinois op haar website zet. When you open your eyes, do you see what you want to see? Het is ook de dag dat studenten en docenten van de NL komen met een pin-up kalender voor Serious Request. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd is. Goeien en welkom bij Bient. Het gaat net goed met de stroomliep en ik net met de protter. En dan zou samen zo wijzen kunnen dat deze twee vogeltjes door een peer hier net meer binnen. En we iepen je ook nog oude dossiers. En jouw help is nodig bij het oplossen van cold case zaken van Tresor. Waar weet Biggelix meer over het fotoalbum van de Duitse soldaat die het mooi de oorlog in Friesland ziet? Achterin staat een foto, ja, die kan van een Terschellingen familie zijn of van een Nederlandse familie. Ja, misschien zijn de mensen, oh, dat is die familie die en die. In 2008 is Anita Andriessen verstaan. De oud-deputaire had haar altijd een bod inzetten voor de leefbrunst op het platteland. En om haar werk trots te zetten is de Anita Andriessen Prijs in het Libberoppen. En Joert wordt er voor de tweede keer uitreikt op de dag van de rondelijke kwaliteit. Dames en heren, de Anita Andriessen Prijs 2013 wordt toegekend aan de stichting DBF. De jury is bijzonder onder de indruk van de projecten die stichting DBF heeft weten te realiseren. Haar bevlogen instelling, in combinatie met de zakelijke down-to-earth benadering en een hoogwaardig en divers netwerk, blijkt een succesvolle cocktail te zijn voor activeren en stimuleren van verschillende partijen die allemaal hetzelfde willen. Een levendig en leefbaar platteland in Friesland. Ja, en aan tafel praten we verder over rondelijke kwaliteit. Mijn landschapsarchitect Peter de Ruiter en de winnaar van de Anita Andriessen Prijs, Martin Knossen. Martin, lokwenske van zelfs. Dank u wel. Ja, daar leidt hij dan, hè? De schaal. Prachtig, ja. De Anita Andriessen Prijs, hier is het trouwens überhaupt wel eens van jet? Nee, de prijs is mij op zich net heel bekend tot wij nomineerd waren. En toen ben ik er eens even indoken, heb ik het opzocht. Ja, en dat stiert toch wel voor alles wat wij dus graag voor inzetten. Dus ik ben heel trots dat wij een moed hebben. Ja. En ja, als ik zeg nou, hoe het daar verroen, wie er ook in de jury zit, de zaal vol mensen, dan jouwt mij het wel het gevoel dat deze prijs een symbool weer zelf werd het verstierd in de komende jaren. Dus ja. Een mooie prijs. Want de Ruiter, deze prijs wint echt on prestige. Ja, dat denk ik wel. Het is nu de tweede keer dat hij is uitgereikt. 2 jaar geleden was het aan de gemeente Verbra-deal. En ja, je ziet dat de belangstelling alleen maar toeneemt. Hè? En dus ik ben heel benieuwd wat het volgende onderwerp is over 2 jaar. Ja, want Martin, je bent de directeur van DBF. Dat is dit voor Dwarp en Bedrijf Friesland. En je hebt deze prijs woon omdat je een kerken onder oren van Orbert Ziel kocht. En daar heb je een soort van cultureel centrum van maken. En om wat reuring te aan onder het Dwarp. Zeg ik het zo goed? Ja, dat zou het zeker zien goed. In feite wie het een besteend initiatief in het dorp al. En daar zie je een wat heken en egen aan, of zo is dat. Nou ja, haken en ogen. Haken en ogen. En toen bij wij in beeld kwamen, eigenlijk om te zwagen dat de zaak wat soepeler in is zoer. En toen ontdekten we dat met name de inzet die verschillende gebruikers van het pand hier, een hotel, logement, een culturele instelling, een winkel, dat die maar hun ding bezig wezen woon, maar hun primaire activiteit en net maar het samenrunnen van een monumentaal gebouw met allerlei soorten omver zit. Dus in uw proces om hen beter op de rit te krijgen met elkaar, is uiteindelijk ik besloten zij moeten van het pand houden. En zo zijn wij uiteindelijk eigenaar worden, restauratie terugvoert. En we zijn nu hun ik nog bezig om een heel bijzondere tuin achter het complex aan te lezen. Dus, nou, we gaan even Joert bij Oorbeeld Ziel West, maar even te zien hoe het er daarom gaat.
een kapperzak is geweest, het is een oude herberg geweest. Maar op een gegeven moment hoorde dit eigenlijk bij het winkeltje Sipma. En dat was een vervallen pakhuis, daar kwam het eigenlijk op neer. Er werd ook niks meer aan gedaan. En uiteindelijk heeft een stichting heeft het overgenomen. Die hebben het aan de buitenkant en van binnen trouwens verschrikkelijk mooi opgeknapt. Ja, en toen was het wat het nu is eigenlijk. Het dorpshuis, dat is hier praktisch, bestaat haast niet meer. Dus nou ja, ik zie dit meer als een soort dorpshuis dan. En als je zelf, zoals mijn zus, die ging eigen boek en daar hebben we die kerk voor gebruikt voor die presentatie. Dus nou, dat is natuurlijk hartstikke handig als je zoiets op je dorp hebt. Nou, dat is voor ons ook wel een mooi initiatief. Hè? Dat is een goed ding. Want we hebben er ook wel werk met. Ja, als het wat te beleven is, dan is dat bij ons ook weer wat drukte. Dus dat is een goed ding. Nou, hier zijn we dus in de deurreet. Dit was vroeger de deurreet waar de paard en wagen doorheen kwamen. Ze stelden het daar neer en daar gingen ze even een kopje koffie of iets anders nuttigen. Dit is de expositieruimte, dat hebben ze een beetje aangepast. Het was altijd helemaal open, wat op zich ook wel mooi was. Maar het is nu, hebben ze de wanden, dus de schilderijen kunnen nu een plekje krijgen. Dus eigenlijk veel meer ruimte gecreëerd. Nou, hier zijn we in het kerkje, het Juliana-kerkje. Het heeft een naam gekregen, want we hadden een enthousiaste klokkenluidster in Oude Beeldzeil. Kleuren zijn origineel, dus het is niks moderns eigenlijk aan. Het enige moderne wat er nu bij is gekomen, een prachtige mooie vloer met vloerverwarming, wat wel een beetje prettiger is, met name in de winter, want er was het wel heel koud en heel veel stookkosten. Dus daar heeft DBF wel een hele positieve bijdrage in geleverd, omdat de stookkosten nou aanmerkelijk lager zijn. Ja, wat dan wel grappig is, Anita Andriessen, dus de namenjouwer van deze prijs, die winnen vlakbij die kerk, hè? Klopt, ja. ja. Peter de Ruiter, jij bent landschap architect en jarenlang directeur geweest van Atelier Friesland. Ja. Jij hebben dus uitgezocht hoe de provincie Friesland omgaat met de ruimtes. Nou, we hebben niet gekeken in je voorbeeld jongen. Ja. Maar hoe vind je nou in het generaal dat Friesland omgaat met de ruimtes in uw eigen provincie? Nou, op zich ligt de provincie er goed bij. Hè. De laatste jaren is het denk ik zeker niet verslechterd. Op onderdelen maar. ook, ja, die komt er Die komt er Je kan wel zeggen dat vooral in de jaren 90 zeg maar, de bedrijventerreinen wel echt hebben gezorgd voor een verslechtering van de kwaliteit van de ruimte. En die bedrijventerreinen zijn wel een doorn in het oog voor mij. En ze liggen vaak op hele op zich karakteristieke plekken aan de randen van dorpen of aan de randen van steden. Dus het zijn ook de plekken waar je vaak zo'n stad of dorp binnenkomt. En het zijn vaak hele onverschillige randen, hè, een beetje 13 in een dozijn, en uitwisselbaar. Die zouden overal kunnen liggen, ook in Winschoten of in Papendrecht of Ziemaar. Hè. Dus je wilt eigenlijk toe naar iets wat specifiek is voor dat dorp in dat deel van Friesland. Hè. Ik zeg altijd... De provincie Friesland is eigenlijk de rijkste provincie van Nederland als je kijkt naar de diversiteit aan landschapstypen. En probeer dan die diversiteit ook te gebruiken om tot specifieke oplossingen maar hoe dan? leiden. Want ik kan me vaststellen, Jowien, je wordt ook in bij de uitreiking van de Anita Andriessen-prijs en Jowijn in Haarlem en dan zit je in de auto en dan stoort je dus het meeste al die bedrijventerrein. Ja. Maar hoe kun je dat dan oplossen? Nou, je zou moeten kijken. We hebben daar als ATW Friesland ook een groot advies, een majeur-advies over uitgebracht in 2010. En wat we eigenlijk zeggen van, je moet eigenlijk stoppen met de uitbreiding van nieuwe bedrijventerreinen. Je moet eigenlijk schaarste creëren, hè, en proberen de bestaande voorraad zo optimaal mogelijk te gebruiken. En ook te proberen die bedrijventerreinen veel meer te verknopen met het landschap. Hè, dus in de vorm van fietspaden, wandelpaden, vaarroutes. Het zijn vaak nu eilanden die los liggen van het landschap, maar ook los liggen van de stad of het dorp. Dus probeer veel meer tot een verknoping te komen met de omgeving. Ja, Martin, had hij een punt? Absoluut, ja. Ik vind er nog voor je. Er is werk nog. Wij starten eigenlijk altijd mee. Altijd gaat om het vinden van een plak om een functie te huisvesten. Om te zien welke ruimte is er eigenlijk nou al beschikbaar. En kunnen we die net gewoon herbestemmen voor de nieuwe functie. Dus dat herbestemmen is een thema waarbij juist die karakteristieke gebouwen die het overal nog wel staan, hè, waar er steeds meer van vrijkomen. Hè. Dat we die proberen naar je bestemmingen te jan. En ja, dat is vaak volle mooier. Er zit een historie aan. Meestal in het dorp hebben er soms werken. Er is een binding met zo'n gebouw. Wat je maar een nieuw gebouw op een nieuw plak onderaan van het dorp natuurlijk net hebben.
Ik wil net zeggen dat nijbouw nooit een goede oplossing wezen kan. Want we kennen soms een hele mooie gebouwen deel zetten. Maar het starten vanuit het denken van eerst hergebruiken en dan pas zien dat we iets oors nodig hebben, vind ik er ook al een heel belangrijke stap in. Absoluut. Dus Friesland met meer met grutsk wijzen op eigen geschiedenis. En we met dus en zeker bijvoorbeeld een molkfabriek. Ja, als je kijkt naar industrieel erfgoed, dan is daar nog wel echt een flinke slag te maken. Hè? Ook als je dat vergelijkt met andere gebieden zoals Twente of omgeving van Eindhoven. Je zou willen dat melkfabrieken zijn onderdeel van de ziel, hè, van het Friese landschap. Friesland is natuurlijk bij uitstek een agrarische provincie, nog steeds. En die melkfabrieken waren vroeger de bakers in het landschap, hè, waar ook de melk naartoe werd gebracht over het water. En het zijn vaak hele mooie plekken aan opvaarten. En ja, het is echt in die zin heel spijtig dat heel veel melkfabrieken zijn afgebroken. En dat degenen die er nog zijn of staan te verpauperen of wachten op een nieuwe bestemming. Dus ik denk dat daar nog wel een we hebben Quadlien met een aantal organisaties een onderzoek die naar het industrieel erfgoed in Friesland. Ja. Eerst een inventarisatie. Hebben het in Bientik een keer oerhand. 600 gebouwen of zo kwamen wel op. Waarvan er een groot aantal ik wel leeg zien, 20% ongeveer. En waarbij we op een 50-tal eigenlijk uitkwamen. Nou al, want de inventarisatie was nog lang niet compleet. Waarvan we zijn... Eigenlijk kennen dan ook gelijk al wat mooi. Eigenlijk hebben we daar nou al een plan voor maken, omdat die gebouwen te mooi binnen, te bijzonder binnen om verpauperd te litten. Ja. Maar dat vergt actie, absoluut, en yield. Ja, heer, ik heb nog één vraag. Want wat kunnen de mensen thuis, die zitten nou televisie te zien, wat kunnen die nou thuis dwang onder leefbaarheid op het platteland? Wat zouden die dwang kennen? Ja, voor mij heel simpel. Als zij ideeën hebben waarvan ze denken, ik zou dit eigenlijk wel willen in mijn dorp of mijn bedrijf. En ik zie je in Romte en je stiert ik nog een pand, we hebben wel misschien iets maar kennen. Kom maar een plan. Lees contact met die dwarsbelang, lees contact met die gemeente, lees contact met u. Er zijn mogelijkheden om te zien hoe je dat van elkaar krijgt kennen. Ja. Dus had je mooi een idee rondrennen. Melden. Ja, en probeer ook dus niet alleen maar, wat natuurlijk vandaag heel erg werd benadrukt, is zeg maar erfgoed echt in de vorm van de contour van het gebouw, maar probeer juist ook de plaats van het erfgoed in zijn omgeving erbij te betrekken. En daar liggen nog heel veel kansen, dus in de vorm van routes, maar ook het landschap erbij te betrekken en de ruimtelijke karakteristiek van zo'n plek. Dat is nog wel een slag die gemaakt kan worden, ook bij DBF, denk ik. Ja, en we moeten zo gauw als mogelijk over van al die bedrogen terreinen. Nou ja, je moet ze opnieuw inpassen en afmaken. En in ieder geval voorlopig geen nieuwe bedrijventerreinen erbij. Hè? Laat dat een les zijn. Hier een tierentank voor je komst naar de studio. De helft van het publiek, van jou thuis dus, wordt vregen om de cold case zaken van historisch centrum Tresor op te lossen. Zo is de Bigelieks het fotoalbum van de onbekende Duitse soldaat inbracht bij het Fries Verzetsmuseum. Maar waar is de eigenaar? En is er nog familie? En waar kan de familie die het ek op een van die foto's zit? Naam van de gever onbekend, ja, en waarom hij het weggegeven heeft, ook onbekend dus. We zouden wel graag willen weten wie de eigenaar geweest is en of er nog familie van hem leeft. Er is één man, die komt steeds naar voren, hè, die staat bijna op elke foto is die wel te zien. Ja, dat is volgens ons de eigenaar van het album, maar de naam, nee, weten we niet. Hij zat op Terschelling, daar is een groot aantal van deze foto's genomen. En er zat ook een vlakafdeling waar hij dan bij hoorde. Hij was volgens ons de man die de radio bediende met een aantal collega's. Want er wordt een funkzoek genoemd, dus dat is echt een funk, dat is het radiogebeuren. Dat het allemaal heel vredig is en er is eigenlijk maar weinig te zien dat het opnames zijn in de oorlog. Er zijn een aantal opnames met, er staat wat luchtdoelgeschut op. Maar dan zie je een aantal heren met een verrekijker die staan te kijken van hé, wat gaat hier gebeuren? Nou, Kerstmis 43, zie je de mannen in de duinen met een kerstboompje. En allerlei uitstapjes die ze, nou, volgens ons naar Zwolle, Leeuwarden komen een aantal foto's van voor. Amsterdam, dus ja, het was voor hun wel een beetje echt een leuk tijdverdrijf. En ja, als je op de Schelling zat
Dat was ver van de bewoonde wereld, zal ik maar zeggen. Dus dat was ook een maatschappij op zichzelf, net zoals je dat ook op Schiermonnikoog gaat. Achterin staat een foto, die kan van een Terschellingen familie zijn of van een Nederlandse familie. Ja, we hebben nu contact opgenomen met Skillige Melange en misschien willen die een foto publiceren. Dat boekje wordt uitgegeven op het eiland en misschien zijn de mensen, dat is die familie die en die. En het project van Tresor rint nou en hier en alle zaken staan ook op Facebook. En het doel is om zo meer publiek mooi speuren te laten. Iets oors nou, want schokkende cijfers van Sofon, een vogelonderzoek, want het zou samen zijn wijze kennen dat de stroomliep en ook de protter oer een peer hier net meer in Nederland van commerciële. Deze twee toch net heel bijzondere vogeltjes, zo niet zeggen, staan maar nog 20 oren op de zogenaamde oranje list. Aan tafel Romke Kleefstra, vogelkenner. Romke, welkom. Ja, mag ik me zwaar maatje? Het zijn soorten die nemen hut in het lauw. Ja. Waarbij de reden trieën toch wel is dat het vogels binnen die van grutpad afhankelijk zijn van boerenloon. En dat zijn vogels als protters, stroonlip, maar ook kobben en roeken. Maar die staan op de oranje list. Hoe kom je eigenlijk op de oranje list? Wat moet er dan gebeuren? Dan moet je behoorlijk in het achteruit gaan. Vogels worden in Nederland teld, ook in Friesland. Dat houden we maar zo van, houden we die aantal bij. En als de achteruitgang sterk is, dan is er een soort van alarmsignaal, zo moest die oranje list bezien. Ja, maar dit is dus echt alarm? Ja. Code oranje, wat wij wel kennen van het Waberjocht? Ja. Oké, maar van hoeveel stroomliepen binnen dan nog? Wist dat u te hollen? Dat weet ik niet te hollen. Nee. Maar net volle minder dus als, laten we zeggen, jouw Rilien. Ja, als bijvoorbeeld de telling in de watervis is, dan is toch dat is maar een 20 jaar geleden dat er al 100.000 stroomlippen fut binnen. En die binnen net weer omkomen. Dus die stand is ongelooflijk inzakken. Ja, maar kunnen we dat nog keren? Kunnen we het tij nog keren? Nou ja, als je de mat wat baren, met name in het boerenloon, want zoals ik al zei, dat is de reden trieën. Een heleboel boerenloonvogels zoals kriezen en tjerken en ljurken, die staan al op redenlist. Daar komen orensoorten bij. Het is een triest verhaal ontwinnen. Ja, dat is ook een triest verhaal. Ja. Maar het wordt dus heel lastig om het tijd te keren. Ja, zeker. Een orenvorm van landbouw, dat laat net even mooi klaar. Nee, en nu wordt het winter en de vogels die hebben het vanzelfs dreig. Ja, wij zeggen bij ons deskundige Aad Ozenbrug wat je thuis dan dwang kunnen om de vogels een beetje te helpen. De blom binnen u bloeit, de bjem weer de keel. Wij boeten kist alleen als het echt net oorskin. De laatste keer doet we op visite wie hem bij Aad, vertelde hij hoe de tuin kleermakers van de winter. We kunnen haar voortbouw in Hoers uit de studio waaien, want we doen er helemaal niks aan. Gewoon, het laat mooi wat lezen. Dit zijn de oude couchettes, die laten we rustig lezen. Het verhaal is gewoon lekker lezen litten. Proder denk ik maar gewoon wel lezen litten. Het werk is dien. Voorlopig ben we dus wel uitpraat met Aad. Of toch net? Dus just om die heen, dus just eigenlijk niks meer. Maar als het goed stil is, de wind die heerst nog wat, doe je eerst alleen het roeren van de BM. Maar het zit nog hartstikke vol vogeltjes. Als je geen vogels in de tuin had, dan is er wat mis met je leefomgeving. En dan ben ik mensen die kennen net oer. Ja, die maar nog maar even naar het huisje gaan, want dan kunnen ze naar het journaal wel even zien. Maar er zijn mensen die we morgens wekker van een doe en die zagen je dan de BM om, dan ben je van de doe. Die kist al die mensen? Die ben er, ja. Wie heeft hier al je denkjes in de tuin bouwt, werd vogeltjes in wijkroepen kennen, werd ze schoolje kennen. En zo gauw het wat kouder wordt in de jest, dan hang je wat lekkers van ze op.
Het is eigenlijk net noodzakelijk, maar het kan ik geen kweer. Ja, want het is toch al de natuur maar zien het eigen gong in. Ja, dat is het motto hier. Ja. Maar het maar redden. Maar het redt hem ik wel. Het redt hem vaak beter dan dat de meesten redden kan. Maar het is goed. Hoe meer voeltjes in je tuin hebt, hoe beter het is van je omgeving. Zie je in de zomer een protte beestjes op. We hebben skeer van hakken. En het is gewoon, je wordt er een beetje vrolijk van als je voeltjes in de tuin hebt. Maar gewoon voor jou kastanje houden pjellen en wat we snoeien, daar doen we je tussenin. Je zit verschillende voeltjes in, die vinden je een schoolplak. En als je kan zo vanuit het schoolplak, kan ze naar hun pindakaarspotje aflenen. Nou, hier kan je dus voederplankjes in. Heel eenvoudig, hetzelfde meidje, 3 plankjes, laat je eromheen. 1 keer 2 keer dijs, kan je wat zie opgooien. Verste tieren, daar ben vogels wel wij van. Die gaan een verste route de hele dag, gaan ze tunnen bedel. Dus als morgens er wat oplijst en in de middag nog eens wat, en dat mag gewoon elke dag volhouden. Hoe geen handen vol, maar een beetje, dan gaan ze hun eigen plakje wedstrijd bij gaan. Kist ze overvoeder je, dat ze het volle krijgen? Nou ja, dan vallen ze vanzelf naar beneden als ze overvoederd binnen, denk ik. Een vogel in de winter, als het bord vriest en er is geen sneeuw, een vogel moet sowieso ook altijd drinken, hè? Dat viert de meesten wel eens. Een gewone oude waterton, maar ken ik in een schaal, doe er maar wat water in. Dit is dan een diepe tonne, dan mag je er ook even een plankje in gooien. Want als een vogel hierin raakt, een vogel kan net zwemmen, dan versoept er. Dat is zonde, dat heb ik wel eens gehad. Altijd even een plankje erin, dan kan erop zetten, te baden erin en te drinken. Nou, je hiekt een kistje vol. Voor de doe-het-zelver. Ik het eigen huis en tuin wel, hè? Ik hier een blokje met frituurvet, ongezouten het liefst. Dan krijg je vogels hege bloeddruk, dat maken we net hard. Dit smelst in een pansje, staalpansje. Doe er wat vogelvoer doorheen. Dat mengstrom kwam erheen en dan ligt het vet weer even een beetje stallen. En dan kan je het in sardijnappels smaren. Die drukst helemaal vol met dat vet met zie je. Nou, dan doe je er even een touwtje omheen. En dan mag je even denken dat er vol vet zit. En dan kan je hem zo aan de been heen. Ja, Romke, heeft ook trouwens een soort vogels in de tuin? Ja, want Liekers wat hij zei, ik heb een redelijk roege tuin. Zo min mogelijk ontwaan, dan komen er wel vogels op. Er komen een soort vogels op, maar dan krijg je wel commentaar van de mensen eromheen, van de borrelje. Ja, er zijn altijd mensen die wel het onharkje. Ja, precies. Hey, maar deze tips van Aad, helpen we daar nou echt de bedriegen vogels van deze list eigenlijk mooi? Nou ja, op die list vind ik mosken en protters. En die hebben absoluut wel wat aan een roegere tuin, maar waar gewoon meer van te vinden is. Ja, maar de stroonliep? Stroonliep net, nee. Stroonliep is een verhaal apart, omdat hij van groot pad in de Waadzee zit. En daar binnen natuurlijk hele grote klappen van voor de schulpdierieters. Dat heeft weer maar de bevestiging van de Waadzee te maken. Dus dat is ook weer een verhaal apart nog. Ja. Maar een hele bult van die vogels die erop staan, dat binnen vogels van het boerenland. Dus daar zal ik een bult barren maken. Ja, want wat moet er nog heel specifiek, wat moet er als eerste verhoren op het boerenland? Ja, dat is zelfs ook redelijk dreig, maar het probleem zit er maar in dat wij een monocultuur hebben van Engels rijgras, waar weinig insecten in zitten. En vogels als skriezen en liepen, maar ook boeren, zwellen en protters, die hebben insecten nodig. En daar ontbreekt het voor het pad aan. Ja, wat is aan zijn, welke vogeltjes zitten er nog meer in de gevarenzone? De liep dus? Nou ja, de skriers? Ja, nou op die oranje lijst zit bijvoorbeeld ook beesten die wij vrij gewoon vinden, zoals kokmeeuwen en roeken. De grote lijster, dat is de dubbele lijster in het Fries. En waar zit er aan zijn boppen? Waar missen we aan zijn als eerste? Enig idee? Nou ja, er zijn natuurlijk al bepaalde soorten die in een heel rap tempo achteruit, zoals lurken en skriersen. Dus dat zijn wel de vogels waar we echt voor vrezen moeten. Nou ja, het is een triest verhaal, Romke. Ja. Maar goed. Ja. Gelukkig is er mooi weer een nijenbied. Tegen danks voor die komst naar de studio. Ons Safir dus, tot daar eens keer weer zin uit Frieskenhuis. Nog een hele, toch nog wel gezellige dag.